Volgende oefeningen van Serious Training zijn bedoeld als aanvullende training, niet als hoofdtraining en dus meer als accessory work. Hi, ik ben Siri van Serious Training en een veel voorkomend probleem bij squatten is het feit dat je op de tippen gaat squatten. Dus dat je knieën naar voren komen. Ik heb daar een heel eenvoudige oefening voor. Je hebt een kettlebell nodig en we gaan de glutes activeren zodat je meer in de hielen zit en niet vooroverleunt. Pak de kettlebell vast, zet jezelf in squathouding, benen iets breder dan de heupen. Pak de kettlebell op, mooi recht terug, schouders naar elkaar toe. Je zakt gewoon richting de grond, je duwt naar beneden, zet de kettlebell neer en je komt terug op. Pak de kettlebell terug vast, recht terug, je zet hem neer tussen je voeten. En je voelt dat meteen in je billen. Veel succes!